een gegeven moment hier gehinderd, en hier 5 waarom. Ik ben hartstikke best hinderd. En dan weer op een gegeven moment het woon niet meer terugmaken. Toen zei Jeroen Engwer, die traint hem. Hij zei, eigenlijk moest hij zwemmen. Hij zei, het wordt wel meer in mijn hinders, maar hij zei, ik denk dat dat goed voor hem is. Toen wie Jeroen hier een keer en die mag graag visje. En wil dat er wat aan het visje is en aan het varen. En ze kan die hinders hier net zwemmen. Ja, ik zei, dat wist ik niet dat dat kan. Nou, het is eigenlijk een vijver en nou is het eigenlijk een zwembad voor hinders. Daar komt het op deel. We zwemmen hier in de wien op 4 wat het mooiste. Waarom? Dat weet ik net waarom het is. Maar ze doen het alle keer. In de wien zwemmen ze 4 wat het mooiste. Hinders vindt het hartstikke lekker. Goed zo. Goed zo, dat weer lekker. Ja. Nou, even een beetje buitje. Kom jong. Kom. Kom jong. Nou, dat is wel duidelijk dat deze het heel leuk vindt. Ik wist net dat hinders zo van zwemmen houden. Nou, ik wist het ook net, maar het is wel zo. Ze hoeven maar niet, als ze er 1 keer trouw wist hebben, dan krijgen ze een hond. De meeste honden niks. Als ze weten hoe ze zwemmen, als ze naar zwemmen, ze springen er altijd in. Geld maakt het niks uit. Ze moeten het leren, uit hunzelf doen ze het net. Maar dat ze het 1 keer weten, is het maar geleerd. Waarom doe je hem dit? De training, nou, dit zijn alle hinders, alle actieve dravers. Ze doen nog alle mooie wedstrijden, tenminste de meesten. En sommigen dat doen we het voor die mankementen aan de voeten, een blessure. En nou ja, dan kunnen ze oors, dan ben ze geopereerd of zo. Oors zien ze in de box staan. En dan kunnen ze even zo goed terug zwemmen. Kunnen ze nog een training krijgen. Dat is voor alles veel beter. Die leefde voor de hinders, waar komt die bij? Ja, dat heb ik van jongs al aan. Dus we hebben altijd hinders aan. Dus van zolang dat ik weet, hebben we altijd hutdravers aan. Altijd, 1 keer heb ik een Fries hinder aan. Nou, daar laat mijn hart net. Leuke beesten, maar daar zit mij te min actie in. Ik ga van hutdravers, dat is spannend. De wedstrijd, wie de eerst op het einde is, die had het won. Je bent er vet uit, ging gezeur naar de tijd. Het is, ja. En ben hinders die het heel graag werken willen. En is het nou, ik zag dat de hinders die je bij jou in het zwembad west had, dat die iets vaker winnen? Nou, het wordt haast altijd even verteld. Als er een hinder mooi doet en ze weten het eigenlijk altijd wel, dat is een zwemmer, dan zeggen ze het van tevoren wel even. Dus dat is wel grappig. En als er dan wint, ja, dan is het helemaal leuk. En hoe voelt het nou om de enigste man op een vrouw te wezen met zo'n groot hinderszwembad? Oh, dat is eigenlijk wel heel apart. Ja, dat is, ja, wat moet je ervan zeggen? Het is gewoon geen dat het geen is. En als er iemand het nooit bouwen, dan bouwen ze het maar nooit. Dan heb ik in ieder geval de eerste maken.